Misschien moet u toch wat minder frequent op bezoek komen. Wat? Hij is begonnen. En je gaat me niet verbieden mijn broer te bezoeken. Als hij er niet beter van wordt, zeker wel. En zie je er toch niet ongelukkig uit? U heeft hem 35 jaar niet gezien. Wie zegt dat? Hij heeft Alzheimer. Wat is er dan nu zo dringend? Boekhouding. Andrea! Emotionele boekhouding. Herkende ze niet? Is zij hier met u? Ah, jawel, hè. Eigenlijk wel. Jij zit op zijn geld uit. Je gaat er maar anders mee doen. Zeg, een dikke leugen. We maakten vroeger ook al veel ruzie. Blijf eraf. Waarover? Tussen een herinnering en wat er echt gebeurd is, zit niet zelden een gapend gat. Jullie emotionele boekhouding heeft behoefte aan meer dan een gesprek. Of in jullie geval een gevecht. Oh, Jezus. En? Maar dat die eruit zien ontstaan? Het is allemaal uw schuld. Dat hem nog leeft! Dat je godverdomme niet aan uw geld zit geraakt! Weg toch, kalf. De mens lijdt het meest door het lijden